Ik zou willen dat je allemaal komt om een fun op mijn poes. Vanavond om 6 uur. Ciao. In Poezelen is vandaag veel volk op de been. En dat is allemaal dankzij koploper Jo. Jo organiseert vandaag zijn eigen funrun hier in Poezelen. En wij komen eens een kijkje nemen, hè, Moulamba? Ja, ik ben benieuwd, want hij is eigenlijk geblesseerd. Dus. Ja. Ik weet niet of dat in orde gaat komen. Hallo. Dag Jo. Hallo. Hey. Jo, hoe is het? Goed. En gaat dat lukken voor u? Je blessure? We gaan ons best doen. Hè. De kinesist zegt misschien lichtjes joggen, lichtjes, maar echt niet. Je gaat niet in mij kunnen sprinten vandaag. We gaan beginnen met een lichte opwarming, dat gaat niet lang duren. Hoe lang moet zijn dat ik verkeerd ben? Hè? Ja, inderdaad. Ja, om te starten, dat kan. Knie goed heffen. Hoeveel keer? Hoeveel keer, Jo? 20 keer. Ja. Andere kant, andere kant. Jo, ik denk dat we klaar zijn om te starten. Poezelaars! Zijn jullie er allemaal klaar voor? Ja! Let's get fit! Let's get fit! Let's get fit! Goed, we zijn weg. Hè. Jo, maar... Zo, ik kan niet rapper op dat. Hè. En hoe voelt het nu, om Nu zo voel te ik lopen? nu voel ik niets. Ah, oké, zo wel. Ja. Als ik op die manier blijf verder doen, dan gaat dat zeker lukken. Ja. Dat mag zeker niet verrassen. Vanaf nu mag iedereen zijn eigen tempo lopen. Want nu moet je stappen, hè? Goed. Nu ga ik stappen, maar normaal Ja. hoep en toch zoveel mogelijk mijn eigen tempo kunnen lopen. Maar ja. Ja. Op aanraden van Moulamba wandelt Jo gewoon verder. En Jo, tevreden? Ja, ik ben tevreden. Ja. Heel tevreden. Dat is de vrouw die koploper Jo op de wereld heeft gezet. Aangenaam. Ja, hij is er met proficiat. Zeg, en 4 op uw zoon. Nu al, hè. Nu al, hè. Ja. Was het tijd dat... Moest hij er iets aan doen? Ik moest er iets aan doen. Ja? Want mijn nieuwjaar trok het op niet veel. Nee? Slangen vet. Ja. Nee, nu zie ik dat al beter gaat. Ja, hè? Ja. Maar ik moet, ja. Dat is wel een die in de gaten moet houden worden. Het moet Is dat- terugkomen. Ah, is wel?